Goedendag. Dit is dan een berichtje van de voorzitter. Vandaag hebben jullie de Oranje Rit gereden. En voor mij is dat het perfecte moment om een paar woorden tot jullie te richten. Het was een mooie rit, heb ik begrepen. Leuk weer en een prachtige opkomst. Morgen is het Koningsdag en geniet van de mensen om je heen en maak er een prachtige dag van. Proost op jullie allemaal op Koningsdag. Nou mensen, maak er in ieder geval iets geweldigs van. Zoals het hoort. Nou, doei doeg!